Maar ik doe dat graag. Als gemeenteraadslid komt er heel wat op je af. Talloze stukken lezen, urenlang vergaderen, overleggen, moties schrijven. Uit onderzoek van het NRC blijkt dat een raadslid in Nederland hier gemiddeld 17 uur per week mee bezig is. Maar hoe zit dat eigenlijk in Zeeuws-Vlaanderen? We vragen het François Babijn. Ja, dat is gemiddeld 20 tot 30 uur. En je moet ook vergaderen online of je verplaatsen om kennis op te doen. En je doet niet anders dan stukken lezen, echt waar. Ja, je bent er fulltime mee bezig in feite. Het is echt een hell of a job, maar je moet zoals mij gepassioneerd zijn. Want ja, politiek is mijn passie, dat is mijn lust en mijn leven. Dus ik doe het met alle plezier om iets te bereiken voor het algemeen belang. En als er dan iets lukt en zo, ja, dan krijg je daar echt een heel goed gevoel over. Een raadslid krijgt een vergoeding die gekoppeld is aan de grootte van de gemeente. De gemeente Sluis en de gemeente Hulst behoren tot inwonersklasse 4. Een raadslid krijgt daar €1305,79 bruto per maand. De gemeente Terneuzen behoort tot inwonersklasse 5. Een raadslid ontvangt daar €1698,33 bruto per maand. De meeste raadsleden hebben hiernaast nog een baan. Stel, je bent bankdirecteur. Dan val je met je totale inkomen in de hoogste belastingsschijf. In de gemeente Sluis of de gemeente Hulst krijg je dan €659,43 netto op je rekening. In de gemeente Terneuzen is dat €857,66. Verder krijgen raadsleden ook een onkostenvergoeding van €223,50 per maand. Daarmee kun je bijvoorbeeld de oppas van de hond betalen of een nieuw pak printpapier kopen. De gemeenteraad wil graag goed zorgen voor zijn medewerkers. Daarom krijgt ieder raadslid €136,85 per jaar als tegemoetkoming voor zijn ziektekostenverzekering. Auw! Daarnaast krijgt elk raadslid 1 keer per jaar een bruto maandbedrag om zelf iets te regelen voor als je arbeidsongeschikt raakt of om bijvoorbeeld een pensioenpotje te vullen. Tot slot zijn er nog een aantal optionele vergoedingen. Als fractievoorzitter krijg je €89,46 per maand, plus een bedrag per lid voor jouw fractie. Meneer Schuit. €12,77. Mevrouw Kersten. €12,77. Mevrouw Rosseel. €12,77. Verder is er ook nog een vergoeding beschikbaar als je bijvoorbeeld tijdelijk waarneemt voor de burgemeester, of als je in de vertrouwenscommissie zit, of bijvoorbeeld de onderzoekscommissie. Kortom, in de gemeente Hulst en in de gemeente Sluis krijg je als raadslid tussen de €950 en €1250 per maand voor je werkzaamheden. In de gemeente Terneuzen is dat tussen de €1150 en €1500. Maar wat vinden raadsleden daar nu eigenlijk zelf van? We gaan daarvoor op bezoek bij Jessica van Sikkeleris. Goedemiddag, kom maar in. Weet jij wat er op je bankrekening gestort wordt voor jouw werk als raadslid? Ja, dat weet ik. En ik heb daardoor ook de bewuste keuze kunnen maken om een dag minder te gaan werken. Dan wil je natuurlijk een bedrag weten. Ik hou er ongeveer €1000 aan over. Dat is een mooi bedrag en dat zorgt er ook voor dat ik daardoor de tijd kan vrijmaken om mijn werk goed te doen. Vind je het belangrijk dat je als raadslid een vergoeding krijgt? Ik vind het wel belangrijk dat je die vergoeding krijgt, juist omdat je die tijd er ook insteekt, die je dus gewoon niet kunt gaan werken of dat soort dingen. Dat vind ik wel belangrijk dat je daar wel een vergoeding voor krijgt. Ja, het is een vergoeding. Kijk, als iemand er een fulltime baan bij heeft en die krijgt die vergoeding erbij, ja, je stopt er zoveel tijd in. Je kan beter vakkenvuller worden bij een supermarkt, want dan verdien je meer. We gaan ook nog even op bezoek bij Peter van Valderen. Hij is gemeenteraadslid in Terneuzen en krijgt dus een hogere vergoeding. Maar toch is hij het wel eens met zijn collega's. Nou, dat is erg leuk dat we daar een vergoeding voor krijgen. Alleen voor die vergoeding moet je geen raadslid worden. Je moet raadslid worden omdat je het leuk vindt. En dan zeg ik wel eens gekscherend, iedere hobby mag geld kosten. En dan de beloning die je ervoor krijgt als raadslid, dat is mooi meegenomen. Maar daar ga je niet heel erg rijk van worden. En zeker niet als je het afzet tegen de uren die je daarvoor maakt. Dan heb je maar een heel schamel uurloontje, zeg maar. Want die uren, dat is nog wel even een dingetje. Nou, bij mij loopt de wekker elke ochtend rond 5:15 af. Ik ben zelfstandig ondernemer in de keukens. Heeft u daar wel tijd voor, dat raadslid zijn? Ja, dat is een bewuste keuze. Ik ben s'avonds wel redelijk op tijd thuis. En daarnaast heb ik de weekenden waarbij ik de ochtenden gebruik om politieke dingen te doen. Mijn biologische klok staat op 5:15. En dat is ook op zaterdag en zondag zo. En als ik wel eens tot 6:15 blijf liggen, dan lig ik naar het plafond te staren. En dan denk ik van, nou, laat ik er nu maar eens uitgaan en wat zinnigs gaan doen. En die tijd gebruik ik dan om stukken voor te bereiden, om dossiers te lezen en dat soort dingen.
Oftewel, als raadslid hoef je geen gouden bergen te verwachten op je bankrekening. Maar waarom je het wel moet worden? Je kunt mensen ook helpen als ze met problemen zitten. Ze de juiste weg opsturen. Als het echt complexe problemen zijn, daar aandacht voor vragen. Middels de vragen die je aan het ambtelijk apparaat kunt stellen of aan het college kunt stellen. Je kunt echt het verschil maken in de lokale politiek. Ik doe het graag goed en ik doe het heel graag. Ja.